De flexflitser is weerom in de Waarden. Zo'n tongersje stiet het apparaat langs de N369 Landijk tussen Droegeham en de Harkema. Het gaat om een 80 kilometer diek waar een soort verkeerdeel komt en meerdere oerstekplakken binnen. De intensiteit is hier vrij hoog, 7400 motorvoertuigen per dag. Wij kunnen meten wat de gemiddelde snelheid en de overschrijding daarvan is. We weten dus van die 7400 dat er 1000 van die motorvoertuigen sneller dan 92 km per uur rijden. En die overschrijding van de maximumsnelheid zorgt soms voor gevaarlijke situaties of nog slimmer, zware ongelukken. Die wil de provincie zo vol als mogelijk beheinen. Hoe zoen je de flexflitser omschreeuwen? Want het is nou net dat je hem net zorgt. Nee, precies. En dat is net de intentie. Hè? Het apparaat is gewoon redelijk zichtbaar. En wat ik zeg, de politie heeft nog oormiddelen die wat minder zichtbaar binnen. Als je wijs wegbeheerder gaat er om één doel mee, dat is de verkeersveiligheid op onze wegen provinciaal en gemeentelijk te verbeteren. Dus wij hebben er verder geen geldelijk belang bij. Alleen nog, ja, wij elk middel die helpt om de verkeersveiligheid te verbeteren, griepen wij aan. De flexflitsers die jij er bij Boeren, daar binnen zo'n 130 bestuurders op een boom gaan. In Bitgemolen het haast een keer zomaal, daar waren 1420 snelheidsoverschrijdings constateren. De flitser bloot in elk geval een taalmannen bij Droegeham stingen en zal daarna weer verhuizen worden naar Boeren.